echt niet onder het eiland doorgaat. Die komt al het water elke keer ook weer langs. Hij blijft wel op diepte. En je ziet dus... de stroom, hè? ja, en dit is het laatste gedeelte van de stroom. Als ik kijk, koopt het nog veel harder. Ja. Dus hier wordt het ook... Nou jongens, we staan hier op een oesterbank, geen gein. De oesters uit Zeeland, die komen dus eigenlijk stiekem ook hier vandaan. Uit de Schelling en het hele Waddengebied. Dit is een bank vol met oesters en mosselen. En ja, daar staan we dus bovenop. En we hebben ook al een partijtje geconsumeerd, zoals je kunt zien. Dus ja, we zijn even lekker bezig met z'n tweeën. Die man heeft ons lekker rondgelaten. Het is wel vet, heel rustgevend en erg lekker trouwens. Nou, we zijn nu aan een top. Want ze zijn nu net voordat ze gaan melken en een larven loslaten. Dan zijn ze lekker dik en daarna worden ze wekerig. Dus we hebben gewoon mazzel weer met z'n tweeën. En ja, erg blij mee. Ja, het is super sereen hier, nou, dat had ik al verteld. Ja. En die man die is 27 jaar kok, chef. En in 2016 is hij hier beland. Dan doet hij koken. En dan hebben we verleden jaar dus gegeten waar hij kookt. Dat is ja, verschrikkelijk goed. En, ja. En 2-3 maanden in het jaar hebben ze dan hier geen oesters omdat ze aan het melken zijn, dus aan het voortplanten. En dat doen ze dus in Zeeland niet. Dus zijn ze puur alleen voor de kweek voor het vlees. Dus ja, nou, dat is het wel zo'n beetje. Mazzel. Die beestjes die filteren dus gemiddeld 5 liter water per stuk. En daarom is die Waddenzee zo verschrikkelijk lekker helder hier al. Prachtig hè? Nog een beetje het water stromen. Heerlijke omgeving jongens. Dat in Holland. Bizar. Het is ook UNESCO erfgoed trouwens dit. Hè? Hele velden vol man. Van oesters. Hier. Zie je dat? Die is opgegeten. Nou, dit is dus kwast zeewier. En deze krab beschermt dat. Het schijnt een beetje taaiig te zijn, maar je kan het gewoon eten. Dus ik ga het proberen. Lichte zilte smaak. Niet veel. Lekker. Bizarre shit man, dat is in Nederland. Mazzel.